We nagaan als het is gegaan. You got high speed. Yes, sailor suit is keeping us in touch. Keeping us in touch. Suriname, sailor suit not for you. In het buitenland bereikbaar blijven en geen onverwachte kosten bij terugkomst in Suriname? Dat kan met Roomverles van Telesur. Met de dienst Roomverles ontvangt u gesprekken en sms-berichten vanuit Suriname geheel gratis op uw Telesuurnummer. Voor slechts $5 per sms en $50 per MB is het gebruik van uw Telesuurnummer voordeliger. Wij hebben Roomverles partners in de Verenigde Staten van Amerika, Nederland, de West-Indies en French West-Indies, waaronder Frans-Guyana. Roomverles van Telesur, voordelig bereikbaar zijn in het buitenland. Telesur, keeping us in touch. Ja man, Telesur zet me kom. Ja. Mike. Ja, u hoort de sirene, dat wil zeggen dat de president van de FIFA in aantocht is. Hij gaat straks een aantal van de SVB openen. Zo net was hij bij onze vicepresident in het presidentieel paleis. En als het goed is, gaat hij eerst hier naartoe, waar hij terwijl we even... Ja, dus hij gaat dus een aantal faciliteiten openen.
is wel een hele leuke manier van reizen. Deze man is met een escort een vliegtuig gekomen. Of met een gecharterd vliegtuig moet ik beter gezegd zeggen. En binnen no time was hij hier. En hier hebben we hem dus. Gianni Infantino, de president van de FIFA. De grote man. Ladies and gentlemen. En hij wordt verwelkomd. FIFA, Mr. Gianni Infantino just arrived here on the scene. And Het is samen met John Krishnadat natuurlijk, de voorzitter. En hij gaat hier het personeel van de SVB begroeten. Ashok Bainatsa, Semi, de persoon die de leiding heeft van ons stadion. Het personeel van niemand minder dan de SVB. En hij loopt richting de SVB-shop. Het is een fanshop. En hier zal de SVB een aantal spullen gaan verkopen. Waaronder de tenues van onze nationale selectie. Geweldig moment voor het Surinaams voetbal natuurlijk. De voorzitter John Krishnadat naast Gianni Infantino. En op dit moment zal Infantino de fanshop officieel gaan openen. Nogmaals een heel erg mooi moment voor Suriname. En het is geopend door Gianni Infantino. Daar zien we het plakkaat. En u hoort geluiden van Roy Belfort. Hij is de MC vanavond. Maar Roy Belfort is natuurlijk oud-nationale selectie doelman. Dus het is geweldig dat de Belfort dit kan doen. Maar natuurlijk ook deel van de organisatie en de MC voor vanavond. En officieel open de fanshop van de SVB. En we gaan natuurlijk eventjes naar binnen om te snuffelen. Selectie. We hebben andere artefacts waarin de selectie traint. We hebben voetballen. Voornamelijk Klop en Jaco zal hier verkocht worden. Develop it in a certain way that we can grow with the world together. That's why we have our 17 national selection here. Which is a very strong team, I understand. And across them, we have one of our famous players of the world. This is to inspire them. Absolutely. It's a source of inspiration. Yes, right. For sure. Thank you very much. En er wordt gewezen naar onze nationale U17 selectie waar een groot poster hiervan is. En er wordt nu een cadeau overhandigd. In mind when you see it. That you have been in Suriname. Okay, that's good. Great. Excellent. Thank you very much. You're mostly welcome. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Er is ook een poster hier van onze U17 selectie. Ook een poster van Lionel Messi in deze shop. Terwijl een van de bestuursleden hier de verkoper speelt. Oh, Infantino zelf. You want to buy something? Yes, can I have a shoe, please? Yeah. Thank you, sir. What is this? I'm testing your sales skills. If you dare to play against me, I need those. you need those for sure. Okay, then I'll take 2. Terwijl we even met de president van de FIFA hebben gepraat. Hij wilde een paar scheenbeenbeschermers voor me verkopen. Want dan mag ik tackle me van ons mee.
Geweldig mooi. De voorzitter van de SVB, John Krishnadat, Gianni Infantino, voor de poster van onze U17 nationale selectie. We will take a close look at the office of the Suriname Football Association. We will also take a look at the statue of late André Kamperveen. We lopen nu richting komt kijken naar het standbeeld van een van onze grootste voetbalmannen. André Kamperveen, de eerste voorzitter van de CFU. Lid geweest van de CONCACAF en natuurlijk vicepresident van de FIFA. En dat vertelt John Krishnadat natuurlijk. Association. Also, he was the vice president of the CONCACAF. And also, he was the first president of the Caribbean Football. Het wordt een drukke dag voor meneer Infantino. Hij zal waarschijnlijk vandaag om 10 uur vertrekken. Met hetzelfde vliegtuig waarmee hij dus gekomen is. En dus een heel erg druk schema. Hij zal vandaag om 10 uur. We betreden dus het terrein van Orukul. Verhoging. Stoelen. Ik zie Ronnie Aluma, selectiedoelmannen hier. En Infantino wordt de applaus binnengehaald hier. En natuurlijk, hier zit hij op de voorste rij naast de voorzitter van de SVB. Roy Belfort. Of our national anthem, please feel free to join the version of our national anthem. Please feel free. Hij verheft ons heerlijk land.
ons land wahadei. Opo kondre mang u opo strana grong e kari Once ope tata komopo vi museti kondrebu. Vi fesimang heri libite na dede visa fetigi srahana. Please remain standing for the FIFA hymn. Ladies and gentlemen, remain standing because the song The Last Pose will be played as homage for the football players who has passed away. And particularly our famous international team player, Bill Waterval, who passed away and whose funeral took place last week. The Last Pose.
Thank you. Please be seated. President of the International Federation of the Football Association, FIFA, Mr. Gianni Infantino, and FIFA delegation, Ambassador of the People's Republic of China, Honorary Consul of Morocco, I don't know if Minister of Defense, Minister of Youth and Sport Affairs, past directors and past president of the Suriname Football Association, representative of Telesur, directors of the private sector, other representatives of the Suriname Football Association, contractors, members of the press, ladies and gentlemen, good evening. On behalf of the President of the Suriname Football Association, Mr. John Krisnadat, and board members, and the Suriname community, I have the honor to welcome the President of the FIFA, Mr. Gianni Infantino, and his delegation. We are running out of schedule due to unforeseen circumstances. The FIFA delegation had a delayed arrival. We really on your understanding and apologize for this circumstance caused. I hereby now, ladies and gentlemen, invite Mr. John Krisnadat for his welcome remarks. Mr. John Krisnadat, the President of the Suriname Football Association. His Excellency, Mr. Infantino, President of the FIFA and his delegation, welcome to Suriname. Distinguished guests, members of the media, colleagues, all members of the newly elected board, ladies and gentlemen, a sweet welcome to you all. Vision is a cornerstone for change and leadership. Why do you think I made this statement when receiving the FIFA president and at the occasion of opening a sports bar for the SVB and a fan shop? It is vision of this presidency of the FIFA and his staff that all nations, and particularly smaller football nations, should get support to improve their physical and managerial infrastructure to enable them to improve the football development. I therefore ask you to join me in applauding them for their vision. In our last General Assembly last week, I heard some whispering saying, what does a sports bar has to do with football development? Again, the cornerstone for change and leadership is vision. We, the SVB, joins FIFA in their vision that smaller football territories and countries need to have income-generating activities to finance the football development in all its elements. We need huge amount of funds to develop grassroots football, women's soccer, regional football in all our districts, and futsal. We also need funds to improve the supporting elements of the game, such as infrastructure, training, and football education, as well as club management. This project is one of our income-generating projects that will contribute to the above mentioned. We do not want to use all the FIFA funds just for one-time consumption and travel cost. By investing part of the money in this project, Mr. President, FIFA helps us to lay the base and fundament for a sustained football development of Suriname. The income-generating projects in our strategic plan so far are the sports bar and the mini pitches, the fan shop, the gym, and last but not least, the construction
of a new national stadium. Our vision is also that by constructing this project, the SVB and the FIFA say short football is giving back to the society. I use this opportunity to thank the board members for their contribution in whatever way they contributed to the completion of our 2013-2016 strategic plan. And I wish the newly elected board of the SVB all the success to continue with good governance and fulfillment of the strategic plan 2016-2019. Now standing here, Mr. President, allow me to thank all who have contributed to the realization of this project in Suriname, as well in the FIFA offices. Special acknowledgement goes to Mr. Bijay Mangku, our treasurer, who actually, I think, slept for a large part of the construction at this premises, and to Mr. Howard McIntosh for their endeavors put in this project. In closing, I thank everyone who contributed to the preparation of your visit to Suriname. A big applause for you all, President, and your delegation. Thank you. Thank you very much, Mr. John Krishnadat, for your speech. We will continue with the speech of the Minister of Sport and Youth Affairs, Her Excellency Joan de Goya. Yes. SVB-bestuur, delegatie, Mr. Infantino, it is with great pleasure that we took notice of your visit to the Republic of Suriname. I feel very privileged, therefore, to be here, Mr. Krishnadat. Suriname is a small nation with a big heart for football. Given the approach of FIFA to let the nations share in the success of FIFA, by reaching to those that are left behind, we commit in high spirit to support the implementation here in Suriname in our own country. The Forward program has a clearly defined purpose which is in line with our policy to include different demographies such as grassroots, youth, and female into the sports discipline in general, and football in particular, given the infrastructure that is already established, where a number of accommodations recently have been founded. We are looking forward to the active support of FIFA in getting more women to gain the necessary skills to play football. And as I said earlier, Suriname is a small nation with a big heart for the football sport. And our young people are active in the Professional European League, as previously mentioned. And it's a big desire for us to see the four-colored flag of us within one of the World Cup games of FIFA in the next 8 years. With the presence here of FIFA and with these initiatives, we believe that it is a momentum to keep and to build upon to reach our goal to attend the World Cup. Ik feliciteer de SVB met dit initiatief en ik hoop, en ook de gemeenschap natuurlijk, en ik hoop dat het, en ik ben ervan overtuigd dat dat zal bijdragen tot de verdere ontwikkeling van de voetbalsport. Want we weten, voetbal is een belangrijk bindmiddel waarbij we zeker in onze uitdagingen die we vandaag aan de dag facen, wanneer we kijken naar dat wat onze jeugd treft, dat het een bijzonder instrument en mechanisme zal zijn om de jongeren van de straat te houden. Van deze plaats uit natuurlijk, van dit forum, doe ik ook een beroep op alle ouders van Suriname om hun kinderen te motiveren en te inspireren om aan sport te doen en om van de straat af te blijven. Want uiteindelijk, Suriname is niet gebaat wanneer onze jongeren op straat zijn. Ze zijn gebaat wanneer we gebruik maken van positieve instrumenten
om ze de tools te geven zodat ze volwaardige burgers kunnen worden. Gefeliciteerd SVB. Dank u. Thank you very much, Minister of Sports and Youth Affairs, Her Excellency Joan de Goyo. Ladies and gentlemen, Suriname is not forgotten by the FIFA. I hereby now invite to come in front our important guest, the FIFA President, Mr. Gianni Infantino, for his official speech. Thank you very much. Okay. I have a loud voice anyway. He told me to speak loud, so that you hear me. How shall I say? Gefeliciteerd? SVB? Yeah? Congratulations, SVB. Well, dear John, dear Minister, dear friends of football and friends in football here in Suriname, let me first of all apologize for the delay. I'm sorry for being a bit late. But I'm extremely happy to be here tonight in your beautiful country. A small country with a big heart that beats for football. I like that. I like that. And it's true, because in the short time I've been here, I've already been able to witness the big heart of Suriname and the passion for football in this country, which is a true football country, which is a country that lives football, that breathes football every day, and that has indeed a big commitment to football. FIFA, as well, as you know, went through a very difficult time a couple of years ago, a time which has led to reforms, which has led to an election of a new president, and I was elected president of FIFA a bit more than 1 year ago, on the 26th of February of 2016. And this is actually my second time in your beautiful country. The first time I came here a bit more than a year ago, when I was campaigning to become FIFA president, and I was trying to convince this gentleman here in front of you and his colleagues at the SVB to support me and to support my vision. You mentioned, dear President, dear friend, dear John, the vision. We need all to have a vision in whatever we do. And if we have a vision in football, then it's even better, because we love this beautiful game. So I was elected as FIFA president with a vision and with a program. And some were saying it's crazy, some were saying it's ambitious. Nobody, or few, were maybe believing that it could come true in reality. And for those who didn't know me before I was elected president of FIFA, they know me now. They know that I have the bad habit of doing what I'm saying. So when I say something, I do it afterwards as well. Or at least I try to do my best to do it. So concretely, we have done a couple of things. Of course, we have implemented the reforms of FIFA, because FIFA deeply needed to come back to the strictest principles of good governance, compliance, accountability and transparency. And we have implemented these reforms in our day-to-day work. I've been working before joining FIFA as General Secretary of UEFA, and this was my day-to-day job, to make sure that we work in a professional way and that we implement good governance, accountability and transparency. And FIFA has become an organization which is transparent, which is accountable, and which is adhering to the highest standard of good governance.
But doing this, which for me is absolutely natural and normal, but maybe has been forgotten in the past, doing this should help us as well, putting in place indeed our vision. Our vision, which is part of our core mission. And our vision is simple and is ambitious. It is to develop football all over the world, in Suriname as well as in Russia, in China as well as in Colombia. Everywhere in the world we have to develop football. This is our mission, this is our ambition. How do we do that? Well, with different means. I want just to mention a few of them which we have implemented in this last year. We have increased the number of members in the FIFA Council, and when it comes to the CONCACAF region, for example, instead of 3, we have now 5 members. We have increased the women representation, dear Minister, in our council as well. Instead of 1 woman, we now have 6 women sitting in our council, 1 from each confederation of the world. Football is inclusive. We have to be inclusive. We have to allow participation in our different bodies. But we have also to increase participation in our competitions. And for this reason, in my campaign, I was advocating that the World Cup should be increased from 32 to 40 teams. Well, actually, we did even better than that because we increased it to 48 teams. And this means concretely for the CONCACAF region, instead of 3.5 teams, you will have 6.5 teams being able to participate. And this means a lot. This means a lot in terms of football investment for all the countries in the CONCACAF region, but all over the world. Because not only will have 16 more countries participating, but also many more than 16 more countries who can dream and plan and invest for the purpose of participating in the 2026 World Cup. This is also a vision, this is also a dream. And we have also decided to increase substantially the investments that we do in football development, because what shall FIFA do with the revenues it has, if not investing them in football projects? And for this reason, dear friends, with the same revenues, because we have not yet invented, even in Switzerland not, a printer that can print money pieces. So with the same revenues, we are investing more than 3 times more in football development. Concretely, for the CONCACAF region, this means that whilst until 2015, FIFA was investing 19 million a year in the whole region, as of 2016, following the adoption of the new Forward program, the new development program of FIFA, which is called the Forward program, we are now investing 60.5 million in this whole region, more than 3 times more for the whole region. This is significant, and I'm very proud and very happy to be here in Suriname, because here we have a president who has a vision, who has an ambition, his board, his federation, the SVB, who is not only passionate about football, but has also some clear projects and plans. And I'm very proud to be here today, inaugurating somehow maybe what is the first Forward project that we had and that we have implemented in FIFA. I'm very happy because we see it here, we see how this investment, this money which comes from football, can be reinvested in different projects which have to do with football. And of course a fan shop has to do with football, and of course a restaurant has to do with football, and obviously mini pitches have to do with football, and the gym as well. And all of this are investments done together which will benefit SVB, which will benefit local football. And what will benefit even more is the vision that we have in common for the future, which is indeed the new stadium, which we discussed today as well with the government, with the vice president, with the minister. Because a country like Suriname, who has done so much for world football, with so many great athletes of Surinamese origin who have
made us all fall in love with this beautiful game, deserves a proper stadium. You deserve a state-of-the-art football stadium because you are a football country. And I know we have the engagement of the government and the engagement of SVB and the engagement of CONCACAF and the engagement of FIFA. So all together we will make this happen, and this will be a great symbol which will leverage the whole use of this country to do more, to do football, to practice football. Because let's face it, it's much better to watch these kids over there on these pitches playing football than to listen to speeches of us here. That's what we have to encourage, and they will play football because we will work together for a new stadium in the schools, in the education system, in the football development system, with football academies, in the schools and at SVB. With all of this, we work together, and united we will achieve our objectives, we will make our visions and our dreams come true, and we'll make sure that this small country with the big heart, that this heart beats even more for football. And on behalf of FIFA, I would really like to thank all of you for your engagement in football, for what you do every day. Thank you very much. Dank u wel, and enjoy the evening. Thank you. And before we stop, I just have a little souvenir for our president of the Surinamese Football Bond, the Football Federation of Suriname. John, if you can come. For the inauguration of the SVB Sports Complex, a vision coming true. Thank you very much. This is for you. Thank you, Mr. Infantino, for your touching remarks. Ladies and gentlemen, after these speeches, the protocol staff will accompany the president of SVB and the president of FIFA to the site where the unveiling of a plaque will take place, and also the Minister of Youth and Sports Affairs. De media alsjeblieft wat plaats laten voor de gasten, dat de gasten dat ook kunnen zien. Wat plaats openlaten voor de gasten die daar zitten, dat ze dat ook kunnen gadeslaan. Ladies and gentlemen, may I have your attention for the unveiling of the plaque by both the FIFA president and the president of the SVB and the Minister of Youth and Sports Affairs. A round of applause, please. The text on the plaque is the SVB Orokul Sport Complex and an entertainment center opened by the president of FIFA, Gianni Infantino, on April 11, 2017. With the unveiling of this plaque, the sport complex, the Orokul Sport Complex, is officially declared open. A round of applause, please. Minister of Sport and Youth Affairs, also the FIFA delegation and invitees. Please follow the president of FIFA and the president of SVB on their way to the Orokul Restaurant and Sport Bar, where the inauguration will take place.
prior to that, the staff of the Orukul restaurant and sport bar will greet by the president of FIFA. Doorknippen. Tezamen met de voorzitter van de Surinaamse Voetbalbond. En minister John de Goyo van Sportzaken. En hier gebeurt het dus. Het lintje is doorgeknipt. En het restaurant is geopend. Ze krijgen een kleine rondleiding zo meteen in het restaurant. Het is een prachtig restaurant. Er kunnen zeker 80 tot 100 mensen in dit restaurant. En iets later op de avond wordt er ook een diner aangeboden aan dit hoge gezelschap. Nou, SVB-voorzitter John Krishnadat geeft dus uitleg aan FIFA-president Infantino en minister John de Goyo, die staat er dus ook bij. Het is prachtig natuurlijk dat er kennis wordt gemaakt met het personeel en er zijn hier wat koppen van top Surinaamse voetballers met Surinaamse roots. Die beelden heeft de uitbater van dit restaurant dus hier gezet. En dat wordt natuurlijk geapprecieerd. De FIFA-president die kent deze voetballers allemaal. Nou, zie onder andere Gulit Davids, Rijkaard. Nou, mooi dat de koppen van de topvoetballers stonden. Cruyff, Rijkaard, Gullit en Davids. En zo krijgt hij dus in een heel ontspannen sfeer een rondleiding in het restaurant van de SVB. Nou, het is een fantastisch complex. En hij gaat nu dus even de velden bezichtigen. Er staan hier 4 voetbalvelden. En op dit moment wordt er dus gespeeld op de velden door kids. En de kinderen krijgen dus het moment van hun leven. Want ze zullen dus zo meteen, alle kindertjes die hier voetballen, een foto mogen maken met de FIFA-president. De heer Roekolf is belast met dat gedeelte. Het is een fantastisch complex dat hier staat. En we zien hier dus 2 aanvoerders, denk ik, die de begeleiding zullen doen van de hoge gasten. Wat een moment voor deze jonge meisjes om de handen te schudden van deze voetbalbazen. We zien dus John Krishnadat, de voorzitter van de SVB. John de Goyo, die staat er. En natuurlijk de president van de FIFA, de heer Gianni Infantino.
Hij gaat dus hier omheen, omdat hij het veld opgaat om een foto te maken met de kids. Beetje beperkte ruimte, maar goed, het kan even niet anders. A round of applause, please. Sporters, a round of applause. Zo af en toe een kleine bocht maken en de kinderen die zitten klaar en staan klaar. En de FIFA-voorzitter die staat nu dus op één van de kunstgrasvelden. Nou, wat een ontvangst van de kids. Ze beseffen waarschijnlijk nog niet echt. Oh! En nu valt dus de verlichting hier uit. Maar goed, geen probleem voor de FIFA-baas. Hij gaat gewoon zitten tussen de kinderen. En zal dus... de kinderen kennen hun moment of fame, zal je maar zeggen. Hoe zullen ze aankijken tegen deze foto 30 jaar na vandaag? En terwijl er hier gezongen wordt, doen de fotografen natuurlijk hun werk. En de kinderen beleven echt een moment van hun voetballeven. De FIFA-baas die krijgen niet elke dag op bezoek. Sporters, thank you very much. And the FIFA president will now give a speech to ATV. Het is natuurlijk zo dat het licht is uitgevallen. Of the SVB, Telesur as well, the sponsor of questions. your attention of the SVB, Telesur as well. Mr. Infantino, Yes. I see with a ball. You're a football player? I wish I would. Okay, tell me. Everyone can play football. That's the most important. Okay, tell me about the reception from the kids. The kids are absolutely fantastic. Absolutely fantastic. They enjoy football, and it's fantastic. It's fantastic. I feel great. Okay, and now you've been here last year. This wasn't here. You see this now. What do you think about it? It's a vision, it's a dream coming true. It's facilities which make these kids and all of us who are still kids as well in our heart, who makes our heart beat, who makes us enjoy our days, and it's great. I want to congratulate the SVB, my friend John, everyone who has contributed to this, everyone who is operating in football, and thank these kids for enjoying it. Okay, and now we know women's soccer is one of the priorities from the FIFA. Is there something you're gonna talk about women's soccer with our SVB president? Definitely, we have to develop women's football. It's 50% of the population, at least, maybe 51. Plus, I have 4 daughters as well, so we need to do something for women's football. We are discussing it with the federation. It's important that we develop it even more seriously than what was done in the past. And we believe in it firmly, yes. It's one of the priorities. Okay, and one of our priorities is the stadium, is the national stadium. You've talked about it with, I think, the vice president. You've talked about it with the SVB president. What will it be, this stadium? Well, it has to be a state-of-the-art stadium which meets all the requirements to play international football matches. It has to be a symbol for the country. It has to be a symbol of which the whole country is proud and where the best footballers in the world will play, because this is a football country, a country which has a big, big heart that is beating for football, and the national stadium is and has to be a tool for the country to be proud of the achievements in football.
And what is the planning about the stadium? Is there a time scale after 8 years, after 10 years? No, it has to be much faster because there are some requirements which have been put in place by CONCACAF to play international matches. For 2018 already, we must see some concrete progress, definitely. Thank you, Mr. Infantino, and lots of success. Thank you very much, all the best. Nou, we hebben dus een babbeltje gehad met de FIFA-baas, de heer Gianni Infantino. En heel belangrijk, niet alleen maar voor de SVB, maar ook voor de FIFA, is dat er een state-of-the-art stadion komt hier in Suriname. En we hoorden het. Ik vroeg hem als het over 8 of 10 jaar er staat. Hij zegt het moet veel eerder hier staan. Er is werk aan de winkel. Voor de SVB, voor de Surinaamse regering en natuurlijk voor de totale voetbalgemeenschap. Ondertussen is het licht terug hier op het veld. En lachende gezichten, niet alleen maar van de kinderen, maar ook van SVB-voorzitter John Krishnadat en FIFA-voorzitter Gianni Infantino. We begrijpen dat het heel erg vermoeiend is voor hem. Hij is de hele dag onderweg, is naar Suriname gekomen en moet meteen van hier naar daar. Natuurlijk gebeurt dat met een escorte, maar het is en blijft heel erg vermoeiend. Een prettige sfeer hier op het voetbalveld. Nou, de kids got their moments of fame, zal ik maar zeggen. Hoe mooi is het niet als je hier op 30 jaar later kan terugkijken. Dan heb je een foto met de grootste FIFA-baas van toen. De belangrijkste man in het mondiale voetbal. En de foto zal dus in elk geval het bewijs zijn dat het inderdaad zo geweest is. Het is een mooi complex. Even kijken. Er is een niet al te strak programma. Want het schijnt dat hij hier nog een foto... Oh! Dit wordt een mooi moment. Het wordt een penalty. Waarbij de FIFA-voorzitter zal trappen. En de SVB-voorzitter de keeper zal zijn. Even kijken hoe dat zal gaan. Doelpunt! En dan de warme brassa. Nou, hij kan er in elk geval wat van. Vertelde daar net dat hij niet echt een voetballer is. Hij wenste wel. Maar hij heeft nog wat acties te plegen, zal ik maar zeggen. Hij krijgt een rondleiding op het terrein. Er staan 4 voetbalvelden. En dit is dus de beheerderswoning, denk ik. En hij krijgt een rondleiding in het gebouw. Nou, een prachtig huis dat hoort bij het terrein. We hebben eerder uitleg gekregen hierover. Het is iets als een beheerderswoning. En deze man zal dus ervoor moeten zorgen, de man die dus deze beheerderswoning betrekt, dat alles op en top is. Hij heeft een kantoor. Dit is een kantoortje. Er zijn slaapkamers, badkamers, badtoilet. En dit is... De minister wordt er even bij gehaald. Want absoluut moet zij ook zien hoe het eruit ziet. Ja, hij maakt hier even een grapje dat als hij eruit wordt geschopt door de FIFA, dat hij in elk geval een huis heeft hier. Ik denk dat hij met open armen ontvangen zal worden, als dat mocht gebeuren. Maar we zijn er zeker van dat dat niet zal gebeuren. En zo krijgen ze dus een rondleiding op het complex.
so that you can jog around jogger with, the field. Excellent. But that is... Nou, de SVB-voorzitter legde uit dat ze om het terrein, binnen de schutting dus, een trek, een baan willen aanleggen. Een joggingbaan. Zodat het niet alleen maar gaat om voetbal, maar dat het ook gaat om een beetje joggen. Ik denk dat we nu gaan naar de kleedruimte. We gaan naar de kleedruimte. Er zijn aparte kleedkamers voor dames en voor heren. Alles ziet er nog prima picobello uit. Het is te hopen dat in elk geval het onderhoud zal blijven plaatsvinden. Dat is dus de kleedruimte. Careful. Nou, gescheiden badhokken voor dames en heren. Dat is, het ziet er fantastisch uit. Bad en toilet apart voor dames en heren. Boys, you're also on the other way around. This is Okay. you have at this side. This is something so you can see. Nou, het zijn dezelfde type ruimten, maar het is wel gescheiden dus voor dames en heren. En dat is natuurlijk een vereiste, kun je zeggen. To make a track of about 3 meters wide, and that will go around. So we are moving now to the Orukul restaurant and sport bar for the full dinner. For Suriname, it is really a memorable moment. So. So I know that everyone want to take a photo with the FIFA president, also Mr. Salman, Marciano Salman as well. Now to take a picture. That is one in a lifetime, ladies and gentlemen, that we have here in our midst, the FIFA president. Suriname is really not forgotten. So we selecteer kanaal 1, no? Kanaal 1. Everyone in Suriname, that is your time. That is your time. If you need to take a picture with the president of the FIFA, don't hesitate. That is your time. The president of FIFA will departure tonight at 10 o'clock. So it is your time. It's your time. If you have your selfie with you, please smile. Everybody smile. Smile with the president. Yes. Mr. Infantino, we love you. Suriname loves Mr. Infantino. Testing, mic. Testing, mic.
Yes. Amai kita terus. Yeah. Thank you very much. Thank you, everybody. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, everybody. Thank you, everybody. Thank you. Allerlaatste en dan niet meer. Allerlaatste en dan niet meer. Okay, thank you very much. Thank you. Thank you. So we go now around the Orokul restaurant and sport bar. Links, we gaan even naar links hier. Ja. Nou, de mensen maken dus nu hun opwachting binnenin het restaurant. En de overige gasten die zitten er al. Er is een light dinner gepland voor de heer Infantino en de gasten. Ze krijgen dus een speciale plek aangewezen. Hij heeft een light dinner, dat staat dus op programma. Hij gaat zo meteen zijn plaats innemen. De genodigden die zitten intussen op hun plek. De heer Infantino die heeft echt nog het een en ander te doen. Iedereen wil wel een fotootje maken met de belangrijkste voetbalbaas op dit moment. En dat kunnen we ons helemaal voorstellen. Ja, 1 voor 1 gaat dat. Het is toch wel prachtig om te zien. Het wordt een druk schema. Althans, hij zal een beetje moeten rushen, denk ik. Want wat nog moet gebeuren is dat hij de gym in het SS-stadion nog moet openen. Dat moet nog gebeuren. Maar het diner die zit er tussen. Maar hij krijgt zijn rust niet. Iedereen wil wel een foto maken met meneer Infantino. En er heeft zich gewoon een rij gevormd.
En een beetje humor kan er echt nog wel vanaf bij de belangrijkste FIFA-baas. Ja, ik ben benieuwd hoe lang dit gaat duren, maar de man is zo spontaan en zo willing voor alles. De heer Ramkelawan die is erbij, man die niet weg te denken is uit het Surinaamse voetbal. We zien de heer Rajna Rijn daar naartoe gaan. Ja, iedereen wil het wel. En ondertussen komt dus de minister van Sportzaken erbij, minister John de Goyo. Ja, er wordt geflitst van hier naar daar en de man is heel erg spontaan. Nou, in elk geval bij dit bezoek stond centraal, was een van de prioriteiten in elk geval de bouw van het nieuwe stadion. Dat is erg belangrijk, staat hoog op de agenda van het SVB-bestuur. En de FIFA-voorzitter die heeft dus aangegeven dat dat ook een voorwaarde is om het voetbal te ontwikkelen. Volgens de FIFA-voorzitter zal binnen 8 jaar het stadion er moeten staan. Maar dat zal niet zomaar komen, dat zal gebeuren, dus het moet gefinancierd worden. Hij heeft vanmiddag gesproken met de vicepresident op het presidentieel paleis. En deze kwestie is ook daar ter sprake gekomen. Er zullen wat gelden moeten komen. Volgens VP Adin is het ook belangrijk voor Suriname dat dit komt. Het is heel belangrijk dat dit komt. Met de minister. En we zien hier minister John de Goyo met de FIFA-president. Ja, en het houdt maar niet op met het fotograferen. Lachende gezichten. We zien de voorzitter van de Surinaamse Voetbalbond, de nieuwe voorzitter moeten we zeggen, Rolf Verwij, van de Surinaamse Zaalvoetbalbond. Die staat nu met de FIFA-voorzitter. 2 voorzitters, 1 van de Surinaamse Zaalvoetbalbond en 1 van de Wereldvoetbalbond. Dames en heren. En het houdt maar niet op met het fotograferen. U wordt gevraagd plaats te nemen. Degene die is uitgenodigd om hier in deze zaal te zijn. Hier in het restaurant zal zo meteen gedineerd worden door de FIFA-voorzitter met de gasten. En als het goed is, zal hij vanavond, voor hij vertrekt, nog de gym in het Frank SZ-stadion gaan openen. Hij gaat zo meteen plaatsnemen. De heer Infantino gaat zo meteen plaatsnemen. En terwijl de laatste foto's genomen worden, maakt iedereen zich klaar om aan tafel te gaan en een lekker hapje mee te eten met de FIFA-voorzitter. Nou, het SVB-bestuur zit aan de ronde tafel en daar zal de heer Infantino ook plaatsnemen, waarna het diner dus zal beginnen. Het is, ondanks het feit dat de heer Infantino heel laat hier aangekomen is, toch een heel dynamisch bezoek geworden. Erg dynamisch bezoek, flink wat actie, flink wat spontaniteit. En dat is toch wel erg belangrijk. En nu is het echt afgelopen met de foto's. En gaat de heer Infantino plaatsnemen en zal zo meteen
het diner van start gaan. De gasten die zitten dus om de ronde tafel. En ondertussen wordt dus bij de heer Infantino zijn bestelling opgenomen, zeg maar. Hij mag aangeven wat het zal worden. De laatste babbeltjes die worden gemaakt. En hij maakt zich nu echt ready om, ik denk, een lekkere hap te gaan eten. En hij zal absoluut een biertje moeten pakken. Surinaams Parbo bier. Er worden nog wat aanpassingen gepleegd. De seating wordt geregeld. Nee, ik bedoel, het is nog niet afgelopen met het fotograferen. Ze maken zich op om te genieten van een lekker diner. Het totale bestuur heeft zich nu opgesteld achter de heer Infantino. De minister zit ervoor. Het nieuwe SVB-bestuur. Het bestuur dat de komende 4 jaar de kar zal moeten trekken. En die dus een groot deel van de voorbereidingen zal moeten treffen om te komen tot een state-of-the-art stadion. Dat is waar iedereen over praat. En ik denk dat dat een van de allerbelangrijkste issues is die besproken is hier met de FIFA-president. Nou, en terwijl om mij heen de mensen zich klaarmaken om te genieten van een fantastisch diner, gaan we deze live reportage afsluiten van het bezoek van de FIFA-president Gianni Infantino. Het is een heel drukke periode geweest. Hij is aangekomen, is gegaan naar het presidentieel paleis, is meteen hier naartoe gekomen, heeft wat openingen verricht, onder andere van het restaurant, onder andere van het totale sportcomplex, heeft gewandeld op het terrein, heeft foto's gemaakt met die kinderen. Dat was fantastisch om te zien en nu maakt hij zich klaar om te gaan dineren. We sluiten dit live verslag af, mede namens regisseur August Sushen en natuurlijk alle cameralieden, alle technici en de jongens in de studio. Groet Marciano Zalman en ik zeg, hopelijk komt het goed met het Surinaamse voetbal en hopelijk werpt dit bezoek van Gianni Infantino zijn vruchten af. Goedenavond. Ja, goedemorgen. Wilt u nu met e-top-up proberen? E-top-up, wat is dat? Het is een elektronisch opwaarderen. Makkelijk en snel, hè? Oké, is goed, is goed. Wat is uw nummer? 8. 8. 3 keer 9. 4 en 9.